En we beginnen met het bericht dat het WK het onderwijs op Curaçao niet in de weg mag zitten. Dat heeft de minister van Onderwijs, Citré van Heijdorp, bekendgemaakt. Vorige week meldde er extra nog dat er veel onduidelijkheid was binnen het onderwijs. Omdat in Amerika natuurlijk het WK wordt gehouden. Curaçao speelt daar en heel veel docenten, ouders, leerlingen hadden verzoek tot vrijstelling ingeleverd. Dus dat de kinderen naar de wedstrijd konden gaan, dat docenten naar wedstrijden konden gaan. Er werd zelfs gesproken over de vraag of daadwerkelijk er iets moest veranderen in het schoolprogramma. Maar de minister heeft nu laten weten dat er een vergadering heeft plaatsgevonden. En het ministerie houdt rekening met de situatie. Maar dat betekent niet dat er ook maar iets wijzigt aan het onderwijsprogramma. Het sluiten van scholen in verband met het WK zou betekenen dat het onderwijs 2 weken lang wordt stilgelegd. En een dergelijke beslissing zou niet verantwoord zijn en ook niet rechtvaardig tegenover degenen die niet aan het WK deelnemen. Daarnaast kan er geen besluit worden genomen zonder rekening te houden met andere sectoren in de samenleving. Dus geen sluiting van de scholen, omdat op die manier studenten misschien wel 2 weken voorbereidingstijd voor hun examen zouden verliezen. En het zou conflicteren met de geplande vakanties in augustus. Daarover is een beslissing genomen. Volgens de minister is leiding geven ook wel eens nee zeggen waar het nodig is. Leiderschap betekent niet alleen maar ja overal op zeggen. De ouders zijn verantwoordelijk voor het onderwijs van hun kinderen en die moet op de eerste plaats komen. Mensen die vrij vragen of die mogelijkheid aanvragen om niet op school te zijn, die worden op dezelfde manier